Moeten wij vluchtelingenkinderen naar Nederland halen? Ik sta hier bij een voormalig ijzeren gordijn tussen Oost en West, symbool van vluchtelingschap, gevangenschap, nog steeds een grensgebied. Nog geen 5 uur rijden van Amsterdam of Den Haag. Scheiding van levens en breuk in levensverhalen. Ook onderdeel van mijn leven. Maatschappelijke relevantie kan niet zonder gevoelens. Want zonder passie, compassie, dus zonder liefde, kan je niet voor je medemens of voor een vluchtelingenkind zorgen. Wie zijn wij die vluchtelingenkinderen naar Nederland zouden halen? En hoezo halen? Misschien brengen of overbrengen of ontvangen of opnemen. Wij zijn burgers van een vrij land die vanuit onze rechten en plichten een brede bewegingsruimte hebben om er via allerlei kanalen en op allerlei niveaus voor vluchtelingenkinderen te zijn, hen lief te hebben. Vluchtelingenkinderen moeten weg vanuit vluchtelingenkampen. Laten we onze creativiteit niet uitdoven door het bedenken van nieuwe termen zoals alleenstaande vluchtelingenkinderen of het comfortabel maken van de kampen of door lange debatten over wie het zou moeten doen. Niet iedereen moet of kan hun een thuis bieden. Het oog en oor hebben voor een bepaalde groep kwetsbaren in onze samenleving is altijd contextueel. Het wordt je gegeven. Maar laten we beginnen met al de vele mensen, NGO's, gemeentes, politieke leiders, gemeenschappen en burgers die deze kinderen wel naar Nederland moeten halen vanuit een onweerspreekbare erkenning van de medemens in deze kinderen. En of vanuit een christelijk perspectief, vanuit een onweerspreekbare herkenning van Jezus in deze kinderen. Kinderen, zwangere meisjes en vrouwen, jongeren, ouders, mensen horen niet in vluchtelingenkampen te leven. Ja, ze moeten ook naar Nederland, evenals elders in Europa en elders op deze aarde. Ze horen bij mensen van welbehagen, waar de wereld, waar ook ter wereld. Kinderen horen een thuis te hebben, warmte, gezond eten, geborgenheid, veiligheid. Ze horen geliefd te zijn. Wat wij vandaag deze kinderen aandoen, zo zullen ze morgen met ons spelen.